Ik vind het een super besluit, ze mij er komen. Op zich vind ik het net super erg of zo, maar aan de andere kant snap ik net dat het je in balk moet. Maar op zich, ik vind het wel oké. Ik denk dat ze nog wat werk waar mochten. Als het maar vrijwilligerswerk, dan kunnen ze een beetje dingen de dag inplannen. Maar dat ze daar de hele dag wat zitten op hun kont, dat wat jammer is. Dan denk ik van ja, wat krijg je daar misschien? Want er ben hier ook huis wel mensen die het net gedragen zat het jaar. Dus wat dat betreft zit ik daar net doorheen. Nee, maar je denkt dat door de verveling misschien toch wat ellende ontsteken in maar alle mensen. Dat zou ik kennen. Vlak bij jou voor de door, hè? Het AZC, vind je ervan? Nou, ik heb er net zoveel probleem mee, echt niet. Ik zie wel dat het noodzakelijk is dat ik de mensen alle dobber in zorg. Dat in die wankele boten, dan zit ik met wij gauw stil. We hebben je best genoeg. Ik zou zeggen, nou, en het is voor 4 jaar. Nou, waarom dan niet even? Moet ik wat van oordoen? Ja, en wat is 4 jaar op ons leven? Die mensen die hebben zo'n ellende. En ik denk, dit zie je maar komen. Ik ben er hartstikke voor. Vind je het misschien te volle mensen van zo'n plakje? Ja, dat ja. Het is wel iets dwarp, hè, dus op zich is dat wel een beetje volle, ja. Nou, daar zit ik net zo mooi. Ach, dat went daar. Ja, heb ik geen probleem mee.